Hoogmoed komt voor de val. Dat spreekwoord is goed van toepassing op het Frieske goud. Het Frieske goud, dat is boeter. Al van de middeleeuwen af weer boeter een bekend Fries product dat naar het boeterland verkocht wordt. Jelve de 19e eeuw werd er zoveel boeter voor zulke beste prijzen verkocht dat de Frieske boeren er grauw jild over tjenen. Maar die vette weesten maken de boeren ek lui. En ze zeggen net in dat ze bij de tijd blijven moesten om de strijd met het boeterland aan te kennen. Daar wie nou echte zuivelfabrieken in bedrijf en Safier wie het in Friesland nou net. Vlug waren hier ekmelkfabrieken bouwen. En zo konden de Friese boeren haar producten weer verder exporteren. Nou nog altijd worden de meeste producten van Friese melken verkocht aan het boeterland. Zo'n Friesland in 1813 een onderdeel wie van het Koninkrijk der Nederlanden, wie het uitgroeit tot een landbouwprovincie onder rone van het land. Melken, boter en cheese binnen de belangrijkste producten, krijgt als vee en graan. Orenindustrie blijft daarbij achter. In die tijd ben er nog geen zuivelfabrieken. Als de boer zijn kei molken had, brengt er het naar de boerinnen toe. Die had op een plaats haar eigen boter en cheesemakerijke. De molken wordt sjennen en in eigen ton verwerken tot cheese of boter, inpakt en verkocht. Vanuit Haas varen skippen met boter streekrucht naar Londen toe. De Engelsen binnen zo wies met de Friese boter en keep je er zo volle van dat Friesland een schoft lang de tuin van Londen neemt wordt. De boeren leveren graag aan de Londenaren die daar flink voor betalen. Later, als het minder wordt, praten de boeren maar wat graag over deze champagne hier. Minder wordt het. De export begint te jekken en er wordt minder en minder verkocht. De Engelsen beginnen te klaaien over de kwaliteit van de boter. Gelijk hazen, want gewoon boeren maak je er een potje van. Ze mengen haar beste boter met de minder goede boter, om ze toch een hege prijs te vangen. Maar belangrijker is eens dat de Friesen net in de gaten hebben dat ze ouderwets worden. In landen om ons heen wordt al druk werken om een volle, modernere productie te wijzen. In Denemarken bijgelijks staan al lietse zuivelfabriekjes, waar ze volle beter de kwaliteit in de gaten houden kunnen. En boven dat, goed keperwerkje. En ook in Orenland wordt volle wetenschappelijker met de zuivel omgaan. De temperatuur wordt bijgelijks in de gaten houden met een thermometer. Maar in Friesland steekt de boerinnen nog haar eigen hoorn in de molken om te filmen. Dat is best genoeg, vindt ze. Zo weten de boeterlandse boeren stadig aan de Friese boeter te verdruwen van de merk. Pas later, als de Friese landbouw in een grote crisis zit, krijgen de boeren in de gaten dat zij ex-zuivelfabrieken bouwen moeten. In een soort dorpen verenigen de boeren haar en betalen ze machinaal een fabriek dat ze haar melken tenui verwerken laten. Ze krijgen een heel soort plakken haar eigen melkfabriek. In 1889 richtte de Friese Maatschappij voor Landbouw een echte zuivelskwallen op. In Balzert. Je kan fabriekspersoneel en boeren nieuwe dingen leren over hoe je de beste boter en cheese maakt. Een paar jaar later, in 1896, staan er al zo'n 80 zuivelfabrieken in Friesland. Zo klautert de Friese landbouw weer op uit de crisis. Later, in de 20e eeuw, moeten de fabrieken heel iets groter worden om de concurrentie met de orenlanden aan te kennen. Zo groeien de fabrieken, maar neemt haar aantal vlug weer af. In steeds van alle Galietse fabriekjes in een heel soort plakken, staan er nou nog maar een paar grutten in uw provincie. Trouwens, van alle Friese korenmelken wordt net eens 1% broekt om boter te maken. Het meeste gaat op aan drinkmelk, cheese en toetjes. En melkenpoeier, dat schinnen als groenstof voor een heel soort orenproducten.